Wij binnen. Men. Nou, en wie is binnen, er veel meer men, maar die verschieten maar. Men is hier, hè? Men, wat eten wij? Nou, wij hebben al bepaald tortellini, men. Ja, ik heb het. Ja, het is al besluit. Het is al besluit. Zou je een boekje lezen? Ja, ik heb hem voorlezen. Oh. Men, wat eten wij, jongens? Nou, dan pakken we even de lepel en dan is zo. Honger, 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 honger. Rolf trommelt maar de lepel op de tafel aan. Honger! Kom, zei ik hem. Ik ken het heksen. Honger! Right, ik red maar het lietse broerke. Jongen, laat het mem toch echt op. Ik denk dat is gauw eens even in een beker leeg. Rolf, les toch even op. Je bent dan naar de keuken, zal ik gauw maar het eten naar komen. Mem, wat eten wij, jongens? Kijk, zei mem. En mem zongt. Rieren, rieren in de pannen van je knie, knak, knibbel, eer. Eten, eten, eten en du bist zo sterk als een Beer. nou, beer, Brechje, heel goed. Ik ben niet een beer, zei Rolf. Krapke, lachte men. Men, wat eten wij, jongens? En ik zong weer. Rieren, rieren in de pannen van je pipa, pipa, pjesk. Eten, eten, eten en dat is seizoen als een Vis. vis. Nee, ik ben geen vis, zei Rolf. Krakke. En, wat eten wij, jongens? Dat doet hij met. En we zongen weer. Zijn wij luisteren met mem? Ik heb je luisteren met mem. Ja, want mem